belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Financiën, Javier Silvania, heeft aan topfunctionarissen gevraagd om complete openheid te geven over hun inkomen. Vorige week heeft minister Silvania een overleg gehad met verschillende topfunctionarissen. Het gaat om het verzoek vanuit Nederland om de topfunctionarissen te korten in hun salaris. Daarom wil de minister meer weten over de inkomens, de duur van de overgangsregelingen en de hoogte van de ontslagvergoedingen. Hierbij heeft Silvania aangegeven een nota van wijziging te willen indienen voor een heroverweging van de berekening topinkomens. Dat betekent dat de mensen die nu bij overheids-NV's werken en veel verdienen, wellicht niet al te veel hoeven in te korten. Volgens Peter van Leeuwen van milieuorganisatie Schoon Milieu op Curaçao is er geen twijfel mogelijk dat in de afgelopen jaren de IJsselraffinaderij en de Bo-centrale verantwoordelijk zijn geweest voor een groot deel van de luchtverontreiniging op Curaçao. Dat blijkt volgens hem uit cijfers die de overheid zelf heeft gepresenteerd. Daaruit blijkt dat sinds de raffinaderij is gestopt enkele jaren geleden, de milieuverontreiniging ook drastisch lager is geworden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 di già luna per viernes voor die setor de mente te kus setor de noche pa turno servicio nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na é momento que você comini a bo. Na 3 weken zijn de internetproblemen bij de SDKK-gevangenis nog steeds niet opgelost. Dat meldt de Extra vandaag. Alles ligt plat en dat gebeurt al sinds 29 juni. Er zijn sterke vermoedens dat de SDKK is gehackt, maar er is nog geen oplossing voor de problemen. De gezamenlijke vakbonden van Curaçao hebben gisteren een dag georganiseerd waarin het 100-jarig bestaan van het vakbondswezen op Curaçao werd herdacht. Er werden 12 vakbondsleiders in het zonnetje gezet en er waren verschillende speeches. Op die manier werd geëerd dat Curaçao al 100 jaar een actieve vakbond heeft. Bonaire en Aruba hebben al een verbod op plastic ingesteld en Curaçao nog niet. Volgens parlementariër Giselle McWilliam wordt er al jaren over gesproken, maar is er nog steeds geen wetgeving op dit gebied. Ze hoopt dat na het reces er daadwerkelijk werk wordt gemaakt met een verbod op plastic op Curaçao, net als op Aruba en Bonaire. Enkele weken geleden hebben de ambtenaren van het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn geklaagd over de behuizing in het WTC. Er is veel mis met het gebouw en de afgelopen weken is er geprobeerd dat daadwerkelijk te verbeteren. Nog steeds zijn veel ambtenaren ontevreden en de Extra weet vandaag te melden dat er opdracht is gegeven om te kijken naar een nieuwe behuizing voor het ministerie van SOAW. De Nederlandse estafetteploeg heeft voor het eerst een zilveren medaille gewonnen in de finale van de 4x400 meter op een wereldkampioenschap atletiek. Binnen de estafetteploeg liep ook de 33-jarige Curaçaose atleet Lee Marvin Bonifacia mee. Nederland won voor het eerst een medaille op de 4x400 meter en de wedstrijd werd gehouden in Eugene in Amerika. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.